En het is weer oliebollentijd natuurlijk. Ik heb al een hele zak vol. En dan het grote probleem, eind van de avond worden ze slap en zaggerig en brrr, denk je, bah. Hoe krijg je die oliebollen nou weer, zoals dat heet, geregenereerd? Wel, ik ga jullie helpen. Eerste, je doet ze in de zak en je houdt de zak dicht. En dan knip je hier een puntje af. Dat is alles. Staat de oven op 175 graden? Die van mij wel. En je legt dit gewoon hier in de oven. Maximaal, let je op, 10 minuten. Moet jij eens kijken hoe heerlijk die oliebollen dan weer zijn. De zak is uit de oven. Dat puntje, dat moest eraf, dat er toch iets stoom kan ontsnappen. En anders dan blijft dat er omheen kliederen, dat begrijp je. En dat wil je niet. Het tweede. Vroeger zette je de oliebollen op de kolenkachel. Weet je nog? Nou, misschien niet, maar sommige mensen weten dat nog. En die bleven de hele avond mooi en lekker. We gaan de kolenkachel namaken en dat doen we zo, met een flinke bak. Goed dik moet die zijn en hij moet natuurlijk vuurbestendig. En die zet je gewoon op een rechaud. Heel simpel, maar het mag ook gewoon een theelichtje zijn. Eén lampje is voldoende. Niet meer, want dan ga je het weer koken. Het moet gewoon warm blijven. Doe je een servetje in, voor het geval dat toch nog wat olie afkomt. En daar ga je. En dan heb je de hele avond heerlijk warme, knapperige oliebollen. En dan nog wat. Zo, je oliebollen laten staan en een paar uur later is al die poedersuiker weg en erin gesmolten. Dat ziet er niet uit, dat is niet lekker. Een oliebol, daar doe je pas poedersuiker op wanneer je hem gaat serveren. Gewoon op het moment dat je hem aan iemand wil geven. Wil jij een oliebolletje en een mooie jaarwisseling? Alsjeblieft.